mensen worden eigenlijk gewoon niet meer als mens behandeld. En ze komen dan toe in België en denken dan ergens een veiligheid gevonden te hebben. En vaak lopen ze dan met de neus tegen de muur eigenlijk. Ze moeten soms jaren, maanden wachten op een antwoord voor een asielaanvraag. Dus veiligheid krijgen ze zeker niet in België, zeker niet in het begin. Ik ben Norit, ik ben klinisch psychologe sinds 6 jaar ongeveer. En ik werk momenteel in het project Migratie van Artsen zonder Grenzen. Een project dat gericht is op mentale gezondheid. In klassieke therapie ga je er meestal van uit dat er wel voldaan is aan de basisbehoeften. Mensen hebben toch wel vaak eten, drinken, een plaats om te slapen, een soort van stabiliteit. En dat is eigenlijk helemaal niet aan de orde bij onze doelgroep. We horen natuurlijk verhalen over het land van herkomst, waar het vaak heel moeilijk gaat. Mensen leven ofwel in armoede, in oorlog. Ja, nooit gedacht dat ik mensen ging ontmoeten die gekidnapt zijn eigenlijk. We kunnen ons dat gewoon niet voorstellen. Wat mensen hebben meegemaakt, dat is precies als in een film soms. Familieleden doodgeschoten, zelf mensen voor je ogen doodgeschoten zien. Gefolterd worden, verkrachtingen. Wat we denk ik het meest bieden aan de patiënten hier is een veilige plaats. Een plaats om tot rust te komen, om te praten over wat ze willen praten, om zich begrepen te voelen, om gehoord te zijn. Eigenlijk, bomen bijvoorbeeld ook hebben nood aan wortels. En mensen hebben dat denk ik ook wel ergens nood aan een soort van stabiliteit in het leven. En heel veel van de mensen van onze doelgroep, die hebben die wortels niet meer. Het is ook soms heel mentaal zwaar om die verhalen te horen en om te zien wat die mensen meemaken. Maar ergens geeft het ook heel veel voldoening om met kleine dingen toch veel te kunnen betekenen, denk ik, voor hen.